Mensen zijn soms zo bezig met ingetuned zijn op anderen dat ze helemaal niet meer horen wat het stemmetje van binnen zegt. En dit is een oefening waarbij, en misschien hebben jullie hem al gedaan, maar ik heb hem hier staan. Waarbij je mensen vraagt om hun persoonlijke waarden te vertellen. En die waarden die gaan niet over wat je wil hebben, maar over wat je wil zijn. He, wat voor mens wil je zijn? Wat zijn waarden die voor jou heel belangrijk zijn, die je wil uitdragen in hoe je met anderen omgaat. En dit is dus echt een manier om naar binnen te kijken bij jezelf. Van wat is voor mij belangrijk? Waar geloof ik in? Laten we eerst eens kijken als ik vraag naar persoonlijke waarden. Wat komt er dan bij jullie boven? Als voorbeeld? Als je eigen persoonlijke waarden. Integer, zeg jij. Transparantie. Groei. Transparant, groei. Plezier. Plezier. Belangrijk is wel dat waarden gaan over wat je wil zijn, hè? Niet wat je wil hebben. Dus als je zegt, ik wil plezier hebben, dat is te hedonistisch. Maar het kan wel zijn dat je zegt, ik wil graag dat we met z'n allen met plezier, dat we lol hebben in wat we aan het doen zijn met z'n allen. Dan kan het wel een waarde zijn. De waardeoefening is heel iets wat je heel goed kan doen bij individuele coaching, hè? Want je kan ook iemands aandacht een beetje verleggen. Dat ze op een wat andere manier naar dingen gaan kijken. Een belang, hè? Een belang is wat je wil hebben. Dat is dan vaak wel iets wat belangrijk is voor mensen. Dat kan je soms vertalen naar een waarde. Hè? Want daar wil je ze eigenlijk hebben. Maar je moet mensen eerst zover hebben dat ze genoeg afstand kunnen doen van hun belangen. Dat ze kunnen kijken van wat zijn nou de dingen waar ik in geloof. He, en zeker ook dat ego, want respect is typisch een ego-waarde. He. Als je het wil hebben, dan is het een ego-ding. En wat soms helpt is als je tegen mensen zegt, als je denkt het ego zit weer weg. Als je zegt van, doe nou eens een keer net alsof dat allemaal voor elkaar is. Je bent goed genoeg, het is geregeld. Iedereen houdt van je. Je krijgt waardering voor je werk, je wordt serieus genomen. Je hoeft nooit meer iets te doen om te laten zien dat je goed genoeg bent. Want dat is geregeld. En soms zeggen mensen dan, nou, dan ga ik gewoon de hele dag op de bank liggen en chips eten. Maar dat geloof ik dus niet. Dat willen ze eerst. Maar daarna, dan realiseren ze zich van, oké, wat kan ik dan verder nog doen? En dat is vaak een manier om mensen aan het denken te krijgen over hun waarden. Want het is eigenlijk een soort van hypothetisch, stel je voor dat. En dan realiseren mensen zich van, als ik daar nou niet aan hoef te werken, wat wordt er dan belangrijk? Dus het is een manier om het ego even stil te krijgen. Waardoor mensen gaan denken van, ja, maar als dat geregeld is, wat wordt er dan belangrijk? En dat zijn eigenlijk de echte dingen waar het om gaat. Ja, dus we willen dat je echt vanuit jezelf, vanuit je intrinsieke drijfveren gaat handelen. In overeenstemming met je waarden. En om erachter te komen wat die waarden zijn, moet je dat ego even stil hebben. En dat lukt vaak alleen maar door te zeggen, doe nou maar even net alsof dat voor elkaar is. Het is heel vaak zo dat je al doende pas ondervindt waar het je echt om te doen is. En daarom zeg ik altijd tegen mensen, ik wil jullie straks een oefening geven om een top 3 te maken van je eigen waarden. Daarom zeg ik altijd tegen mensen van, pak er nou eens 1 waarde uit, je nummer 1 waarde. En ga nou eens besluiten om je te verloven met jezelf. He, dus dat betekent dat je hoeft niet te trouwen met jezelf, want je weet nog niet zeker of dit hem is. Maar je moet je verloven met jezelf. Dus dat wil zeggen, spreek dan met jezelf af. Ik ga nou eens 3 weken lang, ga ik echt absoluut trouw zijn aan deze waarde. Ik ga er niet mee sjoemelen, wat er ook gebeurt. Want de truc van een waarde is natuurlijk dat je hem altijd hoog houdt. Ook op momenten dat het heel ongemakkelijk is en helemaal niet uitkomt. Want anders heb je er niks aan. Dus als je zegt, ik ga 3 weken trouw zijn aan deze waarde, ook juist op de momenten dat het ongemak geeft en spanning, en dat ik bezorgd ben van, oh, wat gaan andere mensen nou denken? Dan ook. En dan ga ik eens kijken wat dat me brengt. En dan kan het best zijn dat je er in die 3 weken achterkomt dat iets anders veel belangrijker voor je is. Dat het botst met iets anders.
mijn opdracht voor jullie is om een top 3 te maken van je eigen waarden. En om dan ook een ordening te maken. Hè? Dus wat is nou echt 1? En wat komt er dan daarna? Want waarden kunnen strijdig zijn met elkaar. Hè? Denk aan iets aan eerlijkheid en vriendelijkheid. Nou, iemand hoeft je maar te vragen, wat vind je van mijn nieuwe kapsel? En dan is het handig om te weten welke waarde op 1 staat. En dus maak een ordening, wat is echt het allerbelangrijkste. En schrijf dan ook een kort stukje over je nummer 1 waarde. Wat is er voor jou zo belangrijk aan die waarde? Op wat voor manier hoort die waarde bij jou? He, want waarden zijn persoonlijk. Je kan in feite alles opschrijven wat je wil, als het maar geen belangen zijn. En je mag ook niet geluk opschrijven, want dat willen we allemaal. Iedereen wil gelukkig zijn. Het moet iets persoonlijks zijn. Wat is voor jou belangrijk? Waar geloof je in? Waar mogen ze jou voor wakker maken? Wat wil je uitdragen? Als het met je ego allemaal in kannen en kruiken is. Dat is de opdracht. Dit is je plan. Hè? Hier wil ik heen, duidelijk naartoe. En in werkelijkheid ziet het er zo uit. En mensen zeggen vaak, je moet positief denken. En dan bedoelen ze, nou, je moet denken aan je doel. En dat staat in dat verschrikkelijke boek The Secret. Hè? Waarvan sommige mensen zeggen, het beter geheim had kunnen blijven. Dat, als je doel niet bereikt, dan heb je niet hard genoeg gedacht aan je doel. En dit is hoe het voorgesteld wordt van, je denkt aan je doel en als je positief denkt, dan heeft dat effect. En nou, wat ik eerder al zei, de kans dat je succesvol bent in het realiseren van je plannen, is in feite helemaal niet zo afhankelijk van hoe hard je gemotiveerd bent, maar veel meer afhankelijk van of je hebt gedacht aan alles wat je tegenkomt op de weg daar naartoe. En of je daarop voorbereid bent. En dat betekent, en daar is onderzoek over gedaan door een Duitse onderzoekster, Gabrielle Uttingen, dat positief denken, dat is niet de manier om je doelen te bereiken. En zij heeft laten zien dat als mensen alleen maar positief denken, dat noemt zij indulging. He, indulging, dat is gewoon even lekker fijn wegdromen bij hoe fijn het zou zijn als je het allemaal voor elkaar hebt, wat je wilde. En hè, dus dan sta je jezelf toe om te mijmeren over hoe fijn het is. Nou, dat is ook een soort positief denken. Gabrielle Uttingen. En een andere manier van denken die zij onderscheidt is dwelling. En bij dwelling is het zo dat je juist wel alleen maar denkt aan dit. Dan denk je aan alles wat er mis kan gaan. Dus je hebt mensen die doen fijn dromen over hoe fijn het is als ze daar zijn. Dat is hem niet. En je hebt mensen die denken, oh, dat kan allemaal zoveel misgaan, ik begin er maar helemaal niet aan. Dat is hem ook niet. Hè, dan als je dan tussen die twee zou moeten kiezen, kan je nog beter die hebben, want dan ben je in elk geval in een betere stemming. Deze mensen zijn in een goede stemming en deze mensen niet, maar allebei bereiken ze hun doel niet. En wat moet je dan wel doen? Nou, dat noemt zij mental contrasting en dat is eigenlijk een combinatie van de twee. Dus je moet denken aan je doel. En je moet, en dat is ook een opdracht in het boek, die kan je ook goed gebruiken bij cliënten. Ze moeten eerst nadenken over waar ze naartoe willen en waarom en hoe fijn het zal zijn als ze daar zijn. He, dus dat is goed voor de motivatie. Positief denken en denken aan de voordelen van hoe goed het zal zijn als ze hun doel bereikt hebben. Dat is opdracht 1. Opdracht 2 is dan, en dat is helemaal niet leuk, he, opdracht 1 is leuk. En opdracht 2 is helemaal niet leuk, dat is dwellen. Dus dat is nadenken over wat er allemaal tussen kan komen. Zowel in de omstandigheden om je heen, als in jezelf. He, dus eigenschappen van jezelf waarvan je uit ervaring weet van, heeft er in het verleden vaak voor gezorgd dat ik het niet voor mekaar kreeg. En daar moeten ze ook over schrijven. Van wat kan er allemaal tussen komen? En dan mental contrasting is dus kijken naar het contrast tussen die twee. En wat kan ik doen om die hindernissen te overwinnen om toch daar te komen? He, dus dat contrasteren van die twee, dat zorgt ervoor dat mensen gaan nadenken over manieren om dit te overwinnen. En dat is echt nodig. Want of je hierop voorbereid bent en of je hier een plan voor hebt,
Dat is bepalend voor de kans op succes. De kans dat je echt je plan gaat uitvoeren. En niet hoe gemotiveerd je bent. Nou, dus eigenlijk heel... Hebben jullie hier vragen over? Hoe gemotiveerd of hoe naïef? Of hoe naïef? Nee, maar omdat wat ik eerder zei, mensen zeggen altijd, ik ben zo gemotiveerd, nou gaat het lukken. Dat voelt zo, dan voel je je heel gemotiveerd. En dan voelt het alsof het dus moet gaan lukken. En dat is een geval van introspectie-illusie. Dan ben je aan het kijken naar je drijfveer van binnen. En je denkt, als die sterk is, gaat het dus lukken. Terwijl je moet kijken, hoe ging dat in het verleden? Ik had dit plan, zoiets als afvallen, hè? Dat is een heel bekend voorbeeld. Mensen die met nieuwjaar willen afvallen. Daar is zelfs een naam voor, het valse hoopsyndroom. He, dus dat betekent, in het nieuwjaar ga je afvallen en dan ben je heel gemotiveerd, denk je nou gaat het lukken. En dan ben je niet voorbereid op al die situaties die zich voorgaan doen. Je komt op een feestje en er staan allemaal hapjes en je denkt, ja, dat doe ik morgen wel weer aan de lijn. En je hebt haast en je kan maar alleen maar even heel snel op het station iets nemen en dat is ook niet goed voor de lijn. En je wilde gaan hardlopen, maar het regende. En nou ja, weet je, en zo zit het hele leven vol van dingen. En dan gaat het dus niet lukken. En dan aan het einde van het jaar zeggen mensen, ja, maar nu ga ik wel afvallen, want vorig jaar heb ik niet echt hard genoeg geprobeerd. Want dan denken ze aan al die keren dat ze tegen zichzelf hebben gezegd, ja, nu is het niet zo'n goed moment, maar ik doe morgen wel weer aan de lijn. En dan terugkijkend interpreteren ze dat als, ik heb het niet goed genoeg geprobeerd. Maar nu ben ik heel gemotiveerd en nu ga ik het wel goed proberen. Nou, en daarna gebeurt weer precies hetzelfde. En dat is gewoon een heel bekend probleem waar een overgrote meerderheid van de bevolking last van heeft. He, terwijl als je een concreet plan maakt, wat als ik op een feestje kom waar alleen maar vette hapjes zijn? Wat als ik wil gaan hardlopen en het regent? Dus je moet een als-dan plan maken. Als dan, als dit, dan doe ik dat. En dat is de enige manier om voorbereid te zijn op al die hobbels die je tegen gaat komen. Nou, dus dat is ook iets wat je heel goed kan doorspreken met mensen als je ze begeleidt. He, dus want je kunt mensen heel makkelijk met een soort feel-good verhaal de deur uit laten gaan als je alleen hun waarde doet. En want die waarden geven een goed gevoel. Ik heb lekker mijn eigen waarden op een rijtje en dan voelen ze zich fijn. Maar het is helemaal niks waard als mensen dat niet gaan gebruiken. Dus je moet eigenlijk als coach en trainer moet je dat met mensen doorspreken. Hoe kan je dit nou gaan realiseren? En je moet het ook echt heel concreet maken. Hè? Dus ik heb al zo vaak gezien dat iemand zei, ja, ik moet eigenlijk met die en die collega dat toch een keer bespreken, dat wat mij dwars zit. Dat ga ik doen. Ik ga het bespreken. En dan zeg ik, oké, nou vertel maar. Kijk eens in je agenda. Wanneer ga je dat bespreken? Pak de agenda maar. En dan moeten ze in de agenda een tijdstip gaan aanwijzen. Dan ga ik het doen. Oké, zeg ik dan. Dan stel je voor. Ga je dan een afspraak maken of loop je bij hem binnen? Nou, ik schiet hem wel even aan in de wandelgang. Dan zeg ik nee. Want dat geeft veel te veel uitwegen. Zien jullie dat? Dus ik schiet hem wel in. En dan zeg ik nee, doe dat maar niet. Het is beter, want je hebt een belangrijke mededeling. Dus het is beter als jullie echt even oog in oog met elkaar aan tafel zitten. Dus schrijf nou maar in de agenda wanneer je een afspraak met hem maakt. Dan zitten jullie aan tafel. Stel het je voor. Je zit tegenover elkaar. Nou, dan krijgt zo iemand al flink de zenuwen. He, dus die voelt dat ineens. Van, ik zit daar. Oh, is die waarde eigenlijk wel zo belangrijk? He, zo gaat het dan. Dus, en dat kan ook. Dan zeg je, oh, dan zullen we nog even naar die waarde kijken. Misschien is een andere waarde belangrijker. Dat kan, hè? Dus als mensen gaan spartelen van die waarde is niet zo belangrijk, moet je altijd meebewegen. Want het kan zijn dat ze ineens een andere waarde hebben ontdekt. Kan, meestal niet. Maar, hè, dus dan zeggen ze, nee, die waarde is toch echt heel belangrijk. Oké, gaan we weer terug naar dat moment. Je zit tegenover elkaar. Nou, als je het zo hebt gedaan, dus je hebt het zo gedetailleerd doorgesproken, dat iemand die spanning al een keer heeft gevoeld, dan is de kans, is giga gestegen dat iemand het ook gaat doen. Snappen jullie dat? En ook omdat je iemand kan voorbereiden op die spanning die gaat ontstaan. He, dus dat je kan zeggen, oké, dus je weet als je daar zit, gaat dat onprettig voelen. En je weet als je daar zit, dat alles in jou zal roepen, ik wil dit niet, ik wil hier niet zijn. Maar je kunt ook besluiten om dat gewoon te verdragen. Dat je tegen jezelf zegt, nou, dit wordt een moeilijk gesprek.
En ik ga me niet prettig voelen en hij gaat zich ook niet prettig voelen. En ik ga gewoon verdragen dat dat zo is. Dus daar kan je allemaal samen met iemand door exerceren. En dan heb je veel meer kans dat iemand echt zijn gedrag gaat veranderen. En zodra die dat doet, zodra iemand eenmaal dat gedrag heeft vertoond en die collega heeft aangesproken, dan is er een nieuw verhaal in gang gezet. Want die collega is gaan reageren en er is iets gebeurd tussen hun. He, dus dan is ineens, zit je in een hele andere werkelijkheid daarna. Mensen denken vaak van, ik moet eerst denken en dan ga ik doen. En ze realiseren zich niet dat het ook heel makkelijk omgekeerd kan zijn. Dat je eerst iets kan doen en dat je daardoor, door het te doen, anders gaat denken en vinden en voelen over dingen. He, dus het heeft ook weer te maken met dat verhaal van energie. Door iets te doen stuur je je aandacht een bepaalde richting op. En dat heeft weer invloed op alles wat je denkt en voelt. En jullie kennen natuurlijk het boek van Dick Swaap, Wij zijn ons brein. En nou, het is heel controversieel, omdat mensen vaak denken dat hij zegt, ja, je brein bepaalt alles. En hè, dat advocaten al voor de rechtbank staan te wapperen met, ja, mijn cliënt heeft dit in zijn brein en daarom kan hij er dus niks aan doen. Dat hij zijn vrouw heeft doodgestoken. Maar wat eigenlijk aan de hand is, is voor een deel bepaalt ons brein ons gedrag en onze hormonen en alles. Maar het is ook omgekeerd. En dat realiseren mensen niet. Het is gewoon het brein en dat wat jij bent, het is één. En wij zitten veel te veel in die dichotomie van Descartes, van geest en lichaam. Het is gewoon één en hetzelfde ding. Dus dat betekent dat de dingen die jij doet, die zijn ook van invloed op wat er in jouw brein gebeurt. Als je dus bijvoorbeeld je wilskracht traint door heel veel zelfdiscipline te ontwikkelen, dan verandert er iets in je brein. Daardoor. He, dus je hebt ook dat boek van Margriet Zitzkoorn, Het maakbare brein. Dat gaat daarover dat je door je eigen gedrag invloed hebt op je brein. Dus dat betekent dat de route die loopt twee kanten op. En dat betekent ook, je wordt uiteindelijk wat je doet. De dingen waar je aandacht op richt, die je vaak doet, waardoor je daarin geoefend raakt. Dat is net als met spieren in je lichaam. De spieren die je traint, die worden sterker. En de mentale spieren die je traint, die worden ook sterker. Zo simpel is het. Dit is een voorbeeld van onderzoek naar embodiment, belichaming. Wat heel goed laat zien, die eenheid van denken en doen. In een onderzoek moesten mensen een pen in hun mond houden. Misschien kennen jullie dit onderzoek of niet. Probeer het maar eens. Dus sommige mensen moesten de pen zo vasthouden, tussen hun lippen, zonder hem met je tanden aan te raken. Probeer het eens. Ja, dit is dan wel weer leuk om te filmen. Dus probeer hem eens zo en niet met je tanden aanraken. Hè? En tegen de deelnemers die dat moesten doen, werd gezegd dat het was om te kijken of gehandicapten met een pen in de mond kon schrijven. Dat het daarvoor bedoeld was. Ja. En dat is nu niet meer. En de andere groep deelnemers moest het zo doen. Tussen de tanden. En misschien voel je dat als je die tweede doet, dat je andere spieren in je gezicht gebruikt. Voelen jullie dat? En de onderzoekers die hadden daar een vermoeden over het effect daarvan. En die vroegen de mensen om striptekeningen te beoordelen over hoe leuk ze waren. En de vraag was, wie van deze twee groepen vond die tekeningen nou het leukst? Wat denken jullie? Ja, bij de tanden. Rechts. Ja, want rechts is het zo dat je spant dezelfde spieren aan die je ook gebruikt als je lacht. En dat is niet zo dat je dan denkt, oh, ik ben aan het lachen, dus ik zal het wel leuk vinden. Zo werkt het niet. Het is een automatische koppeling. Dus het brein krijgt een signaal dat die spieren gespannen zijn en dat is gekoppeld aan leuk. Dus je vindt het ook echt leuker daardoor. En, dus, nou, en zo heb je echt hele ladingen onderzoek die laten zien dat als je iets verandert in je gezicht of in je houding. Je hebt hier ook, dit is power posing. Dus mensen die in een onderdanige houding moesten gaan zitten of staan of in een machtige houding.
Het doet ook enorm veel met mensen. Ze hebben echt allerlei soorten dingen hebben ze gedaan. Bijvoorbeeld ook mensen die een balletje op een scherm moesten volgen. Wat zo bewoog, dat ze zo moesten doen of zo. En als mensen dan zitten te knikken omdat het balletje zo gaat, dan zijn ze het ook meer eens met argumenten die ze horen, omdat ze ja knikken. En dus je ziet hier heel goed aan dat iets wat je doet met je lichaam, dat je ook je mentale processen beïnvloedt. Ik heb dus net gezegd over die waarden heb ik gezegd. Die waarden zijn belangrijk, want het zorgt ervoor dat mensen ruimer denken, dat ze uitzoomen met een ruime blik. Dat is belangrijk. Maar tegelijkertijd is het ook belangrijk dat als het gaat om doen, dat je juist heel concreet, heel specifiek, hoe specifieker, hoe beter. He, dus dat is belangrijk. Je moet mensen groot laten denken over wat ze willen. He, dus dat ze uitzoomen, dat ze zien van dit is mijn weg, dit is het traject waarop ik in beweging ben en in ontwikkeling ben. En tegelijkertijd moet je ze, als je dan over concrete plannen gaat praten, moet je praten over hele kleine concrete stapjes. Zo concreet als je maar kan, zo klein als je maar kan. Want dat bevordert de kans dat mensen het ook echt gaan doen. En als laatste, maar dat heb ik eigenlijk al gezegd, als mensen hun gedrag willen veranderen, dan moet je wat we in de psychologie noemen een implementatieintentie maken. Dus een implementatieintentie is een plan. Heel concreet, pak je agenda, schrijf in je agenda waar, wat, hoe laat, wanneer, met wie en wat als. Hè? Wat als het anders loopt dan ik had gedacht, dat moet je allemaal specificeren. Dat is een implementatieintentie en dat zorgt ervoor dat mensen het ook echt gaan doen. En daar zijn bergen onderzoek over die dat ondersteunen. Dus als je wil dat mensen hun gedrag veranderen, dan kan je niet zonder dit.